Oh, ja, er zit een boete in. Ja! Gast, dit kan niet. Nee, ik ga er ook niet op. Dames en heren, jongens en meisjes, leuk jullie kijken naar een nieuwe video. En ik word net wakker en iedereen is al weg. Willem die is al heel vroeg naar stage, Ruben die was bij Amber blijven slapen. Dus ik ben lekker alleen thuis. Ik heb net eventjes mijn beelden van de vorige vlog ingeladen en ik ga zo editen. Maar eerst ga ik eventjes richting de FOMAR, want ik ga even lekker een broodje halen, lekker ontbijten. En na het editen ga ik lekker naar buiten, denk ik, om te genieten van het zonnetje. Ik sta hier nu in het raam, ook net vanochtend deed ik mijn raam open in mijn slaapkamer en dan... voelt zo warm als ik dan ging op de rand van mijn bed zitten en dan heb je gewoon totaal geen wind en dan voel je het gewoon echt branden op je huid. We waren laatst gewoon boodschappen doen bij de FOMAR, toen zag ik zonnebrand staan en toen dacht ik, oh, dat is wel handig, weet je, voor als we hier eens keer op het balkon lekker gaan zitten en het is wel handig om je in te smeren. 20 euro voor een flesje. Ik dacht, hè? Ik had eigenlijk nog nooit naar de prijs gekeken van zonnebrand. Ik weet je, als soms een koopje gewoon even dan kijk je niet per se naar de prijs, maar nu moesten we heel even een klein boodschapje doen. Gewoon een paar kleine dingetjes. En opeens was de boodschap 45 euro. Toen dacht ik, hé, hoe kan dat nou? Maar dat kan dus door de zonnebrand. 20 euro. En ik weet niet eens waar die is. Ik kwam er dus gisteren achter dat wij gewoon, wat logisch is, een brievenbus hebben waar gewoon post binnenkomt. En ook boetes bijvoorbeeld. Maar ik heb daar al echt, denk ik, 3 maanden niet in gekeken. Maar dat is niet zo handig. Want als ik bijvoorbeeld een boete heb en ik moet het betalen voor een bepaalde datum. Ja, dan ben ik al eigenlijk te laat. Dus ik heb nu eindelijk even een keer de sleutel meegenomen voor die locker. Kijken of er iets belangrijks in zit. Ik had het echt eerder moeten doen, denk ik. Oké, jongens, het moment van de waarheid. We gaan hem openmaken. Het zit er allemaal in. Is het iets belangrijks? Oeh. Oh, ja, er zit een boete in. Oh, en brieven van de belasting. Oh, ik ben benieuwd. Ja, jongens, daar is er één. 225 euro. 23 kilometer per uur te hard. Jongens, we gaan de dag goed beginnen met een broodje kipfilet en avocado. Ik kreeg net een brief van de gemeente Amstelveen met van de leerplicht. Want ze vroegen mij van, je moet een startkwalificatie hebben om een betere kans te maken op de arbeidsmarkt en dat soort rare dingetjes, weet je wel. Het is wel logisch wat ze zeggen. Alleen, ik moet een formulier terugsturen met een dagbesteding, dus wat ik aan het doen ben op een dag. En of ze me kunnen helpen naar een volgende studie, omdat ik vroegtijdig ben gestopt en zo. Maar ja, ik zit prima hier en het gaat allemaal lekker, dus ja. Nee, dankjewel. Ik hoef niet meer naar school. Ik zeg, hoezo moet ik dat überhaupt invullen? Ik ben nu 21 en dan krijg ik een brief van de leerplicht. Of ik wil aangeven wat ik in mijn dag doe en of ik een studie nog wil gaan doen. Nee, dat hoeft niet. Dankjewel, maar nee, thanks. Ik denk ook ik heb er laatst over nagedacht. Als ik nu nog eens naar school zou gaan... Want ik deed het wel altijd gewoon goed op school. Ik heb eerst mijn MBO, of nee, sorry, mijn MAVO afgerond. Daarna ben ik hotelschool MBO gaan doen, 1,5 jaar. En toen kwam zeg maar GTST en toen heb ik gekozen om zeg maar gewoon te gaan werken bij GTST. Dat was een fulltime job toen. Maar ik zit zeg maar nu al 3 jaar lang niet meer op school. En ik denk dat ik het ook niet meer kan. En niet in de zin dat ik het niet meer kan omdat ik dom ben geworden of zo, maar gewoon... dat ik het niet meer kan om te leren en om elke dag naar school te gaan en zo'n heel ritme van school te hebben. Ik denk echt niet dat ik dat meer kan, dus nee, dank je. Mooi. Oké, jongens, we doen even druk bezig. We hebben hier spinazie lekker gezond met heerlijk gemarineerde zalm. Wat een fans, hè. Niet normaal. Ja, kijk. Hij is weer bezig. Wat heb je weer? Aardappels, asperges, hieltjes, eitjes en aardappelsausje maken. Lekker zeg. Wat ham. Heerlijk. Kijk eens eventjes hoe leuk het eruit ziet. Dit is echt zo'n paasgerecht. Toch? Wat? Een voorjaarsgerecht. Ja, echt een voorjaarsgerecht. Eitjes met aardappeltjes, ham en asperges. Eet smakelijk allemaal! Wim? Oh. Dit is jouw beste hoek, denk ik. Hou eens vast. Hij gaat echt vallen zo. Wim. Wat? Maar hou even vast. Hoezo? Goed. In de fasari. Oh, kijk eens. Ja. Nee, Wim. Niet met water in huis. Je drukt me. Niet doen. Niet doen. Je hebt een druiper. Wat zei je? Kom, gaan. Kom, we gaan natuurlijk. Kom dan. Neem mijn kruisjes mee, dan gaan we. Het is tijd om naar de sportschool te gaan en ik neem mijn bokshandschoenen mee, want Joris die gaat boksen, dus misschien ga ik eventjes mee boksen gezellig. Heeft iemand mijn perlabidon gezien? Ja, ik heb... Die heeft Willem meegenomen, ik zag het. Vin, zal ik de kamer geven? Nee, ik heb hem niet. Oh, kun je wel die bedoel meenemen die er staat, Ruud? Kan je die meenemen? Nee, jongens, we gaan lekker naar de sportschool, jongens. Sporten! We zijn weer bij Health City.
Het is een lange tijd geleden voor mijn gevoel. Ik ben sowieso nu al bijna anderhalf week niet naar de sportschool geweest. Mannen! Ik zat vroeger ook op hokje trouwens. Push the echt wel gedaan. Nou jongens, we zijn er weer. Jongens, de geruchten gaan dat ergens hier meneer Rijst morgen rond. Het gerucht gaat. Waar is? Waar zou die zijn? Waar zou die zijn? Waar zou die zijn? Hij is erachter. Zo Joris, hey. Wat ben jij al goed bezig, zeg. Goed bezig. Niet normaal, hey. Kijk dan, arm al helemaal opgepompt. Mannen, gaan we nog sporten of? Nee, we zijn aan het varen, man. Willems kijkt alleen maar naar. Zit je naar tv te kijken? Hij is alleen maar zijn arm te voelen, hè? En zijn biceps is sowieso. Wat een mannetje, zeg. Kijk ze allemaal staan. Vijf seconden. Ik dacht, ik ga even een keertje mee met Joris boksen, hé. Potje Andori. Je kan het wel, hè. Zo, hier even zweten. Dit is een goede voor je conditie. Ik voel het ook in mijn buik, man. Lekker. Dit is sinds tijd dat ik weer echt flink aan het zweten ben. Gaat dat, jongetje? Normaal gesproken zweet je ook maar op een andere manier. Maar dit is goed voor je conditie. Jij hebt net geen leven meer, jou. Lekker, joh. Did it. En we gaan zo ook nog padellen. Oh, mannen. Hey, kom, moet wel gaan. Ja, het is mooi geweest. Let's go. Ga naar huis. Zo, jongens, dit is wel echt even lekker. Ik zei het ook al in de kleedkamer. Nu heb ik echt het gevoel dat ik iets heb gedaan. Want normaal gesproken sport ik ook wel gewoon. En dan heb ik ook wel alsnog gewoon. Hoor hij maar even. Ik hoorde hem niet. Wat? Nou, een kleine. Beetje scheet. Klein geluidsmomentje erbij. Oh. Nee, maar wat ik zeg, normaal gesproken sport ik ook gewoon. En dan ben ik gewoon, ja, dan denk ik van, nou, ik heb lekker gesport, ik voel mijn spieren helemaal top. Maar nu ben je echt helemaal kapot, zweet je veel. Dus dan heb je echt het gevoel dat je, ja, echt tot het gaatje bent gegaan. Dus dat is mooi. Ga ik vaker doen, is leuk. Ik vind het even testen, hoor. Wel, ik wil het wel testen. Nee, kom eens. Doe boost, nee. Doe boost. Maar ik weet niet. Wat duurt dat lang? Oh! Ja! Hey, Amber. Ga je mee padellen? Amber. Nee. Amber? Nou, Amber lag lekker te slapen, maar we gaan padellen. Joris gaat ook mee, Ruup gaat mee. Kom op man. Oh ja, Willem gaat niet mee, want jij hebt een blessure in je knie of zo, toch? Van vier voetbal. Ja, je hebt het gezien. Oh ja, ik heb het gezien, omdat jij het ging liggen. Zielig. Zielig, hè? Maar goed, jongens. Padellen. Nou jongens, we gaan ook maar weer padellen. En waarschijnlijk wordt het Joris en ik moeilijk tegen Amber en Ruben. Alleen kijk, Amber heeft natuurlijk geslapen, dus dat is niet eerlijk. Wij zijn helemaal kapot gegaan door het boksen. Het is wel een lekker sportief dagje. Dus dat is goed, dat is goed. Kunnen we morgen weer er tegenaan met Koningsdag? We hebben het verdiend. Ja, dan hebben we het echt verdiend. Dan mogen we gewoon weer echt helemaal losgaan. Oh jongens, dat was hem weer. Het is nu 10 uur. Ik ga lekker naar huis en lekker vroeg mijn bed in. Want morgen is Koningsdag. En dan moeten we gas geven en opgeladen zijn. Dus jongens, ik zie jullie morgen. Een hele goede morgen. Hé, wacht, mijn camera is vies. Jongens, ik ga het even schoonmaken voor jullie. Eventjes kijken, hatsenflats. Ja, hey, goedemorgen. Ja, het is vandaag Koningsdag. En het is elke keer lekker weer. En dan is het nu Koningsdag. Gaan wij lekker op de grachten varen, is de zon weg. Lekker is dat. Maar goed, we gaan eerst naar Joris. Dus hopelijk trekt het dan een beetje rond een uurtje of drie wel weer open. Maar goed. Ik ga eventjes omkleden. Ik ben eventjes aan het twijfelen wat ik aan ga doen. Want ja, kijk, ik heb natuurlijk dit Nederlands elftal shirt. Maar ik weet eigenlijk niet of dit misschien te koud is. Of ik moet het over een trui hebben. Wat komen jullie allemaal kijken dan, man? Die is niet van jou. Die is van mij. Nee. Welke maas dat? Die is niet van jou. Ik ben er een kwijt namelijk. Nee, deze is sowieso niet van jou. En ik had een L. Is een L deze is van mij. Is een L is van mij, hè? Ja, een M is nee, van jou. Nee, hij is van jou. Van mij. Ja, het is van jou. Loser. Ik ben L. Terwijl jij de big man je bent een elf, een lul. Ik heb het goed opgelost, want ik heb gewoon een trui aangedaan. En daarboven, ja, een oranje shirt van het Nederlands elftal. Top! Het was deze Koningsdag één blikje, Eén toch? Blikje. Ja. Maar dit is prima, dit is ook één blikje. We gaan nu richting Joris met de tram. En ik heb nog een OV. Yes! Yes! Maar goed, we hebben een tas mee, want we gaan de boot op gezellig vandaag. Dus het wordt gezellig. We lopen nu een marathon.
Want de tram reed niet verder. We zouden eigenlijk met de tram gaan, maar we zaten in de tram en blijkbaar rijdt hij dus niet door. Dus we zijn nu aan het lopen naar Joris. En het is pittig, jongens, het is pittig. We zouden gaan varen op een best wel grote boot, maar uiteindelijk is dit het geworden. Ja, kut. Nou ja, hier val ik vanaf. Gast, dit kan niet. Nee, ik ga er ook niet op. Nu te wachten op een nieuwe boot. Als het goed is, kwam er een nieuwe boot. En ja, kijk, natuurlijk als je nu gaat zuipen en je gaat op zo'n klein bootje, dan val je er vanaf. Wat ben je nou aan het doen? Is niet goed voor je. Hé, maar we wachten dus op een nieuwe boot. Marco, vrienden! Marco! Wauw, jongens. Een hele goede morgen. Het is vandaag lekker weer. En gisteren was het eigenlijk niet zo lekker weer. Maar jongens, gisteren was een hele warrige dag. Want we zouden eigenlijk eerst op de boot gaan. Dat ging niet door, omdat de boot was te klein. Zoals jullie zagen, want die boot was ook gewoon gevaarlijk. Als we daar met z'n allen op waren geweest, waren we 100% gevallen. Dat weet ik bijna zeker. En ja, dat wil je gewoon niet. Maar goed, ik ben hier alleen nog maar met Ella en de rest. De Willem die is weer vroeg naar zijn stage. Want die loopt nu stage bij Telstra, wat ik al zei. Maar goed, jongens, kijk eens eventjes. Een kleine ravage. Het valt eigenlijk wel mee. We zijn hier nog eventjes tussendoor teruggekomen. Op een gegeven moment heb ik niet meer gefilmd, omdat ik natuurlijk ook weer een drankje op had. Koningsdag. Maar goed, wij zijn op een gegeven moment zijn we hier teruggekomen rond een uurtje of het was 6 of zo, 7. Toen zijn we weer daarna weer terug naar Amsterdam gegaan, naar de stad. Want we hebben eerst hier even gegeten. En ja, dat was eigenlijk de avond. En ik voel me vandaag prima. Ik voel me vandaag goed. Dus dat is mooi. En ik heb heel erg veel zin in morgen. Want morgen, jongens, ga ik de videoclip opnemen voor Hey Meisje. Mijn eerste nummer. En dat zien jullie pas in de volgende vlog. Dus dat wordt hartstikke leuk. Ik heb er echt heel veel zin in. Dus ja, ik ben hyped. Willem! Wim! Ik heb een verrassing. Kijk. Ik had thuis nog bokshandschoenen. Nu kunnen we met z'n allen gaan boksen. Wat goed. Is goed, hè? Maar die had je toch hier al? Nee, nu heb ik nog 3 bokshandschoenen. We hebben nu heel veel. En deze ook, hè? Moet je kijken. Voordat je kan schoppen tegen dat ding, hé? Is mooi, hè? Ja, dat heb ik allemaal. Ja, ik zat vroeger op kickbox. Dames en heren, jongens en meisjes, sorry voor de wat kortere vlog. Volgens mij is het wat korter, ik weet niet zeker. Dat ga ik straks met editen zien. Maar ja, met Koningsdag op een gegeven moment was het zo druk dat ik niet eens meer kon filmen en niet meer kon lopen. Maar goed, het was hartstikke gezellig. Maar goed, vond je deze video nou leuk? Laat een blauw duimpje achter. Vergeet natuurlijk niet te abonneren. En dan zie ik jullie dinsdag om 6 uur terug bij een nieuwe video. Later!